Morgen debatteert de Tweede Kamer over het pensioen van mevrouw Rost van Tonningen. De weduwe van een van de meest vooraanstaande NSB'ers van ons land, die voor de oorlog voor zijn partij 3 jaar lang lid was van de Tweede Kamer. Uit dien hoofde ontvangt zijn weduwe nu 25.000 gulden per jaar. En daaraan, zo vindt volgens enquêtes 80% van onze bevolking, daaraan moet een einde komen. Te meer daar mevrouw Rost van Tonningen haar denkbeelden blijft verkondigen. Mevrouw van Tonningen, eerst dit. Stel dat ons parlement zal besluiten om uw pensioen in te trekken. Gaat u dan, zoals het kabinet zegt te vrezen, naar de nationale of de internationale rechter? Meneer Van Meeken, ik denk dat het zo ligt dat mijn man is Kamerlid geweest. Hij heeft daar zijn premie voor betaald. Dat was voor de oorlog. Mijn man heeft voorheen, was hij in de Volkenbond, een hoge positie. Is voor uit zijn ideaal naar Nederland toegegaan. Is toen eigenlijk klein begonnen weer een Kamerlid geworden. Dat Kamerlidmaatschap, weduwe, ik had liever mijn man teruggehaald dan überhaupt pensioen. Het hele gedoe begrijp ik eigenlijk niet. Nee, maar gaat u naar de rechter, stel dat de Kamer zegt dat pensioen wordt ingetrokken? Het is een concrete vraag. Nou, het is een concrete vraag. Mijn concrete antwoord is dat het 35 jaar al zover is. En ik niet begrijp waarom er plotseling nu daar zoveel toestanden kabaal op gemaakt wordt, terwijl ik al 35 jaar heb. Dus u zou inderdaad de rechter te hulp roepen? Nou, ik denk als hier wij nog recht hebben in Nederland, denk ik dat ik me moet aansluiten met het idee van de heer Simons. Die zegt, juridisch ligt dat zo. U moet niet vergeten dat in 1956 is dit debat ook al een keertje geweest. Nou ja, maar nu alles is gelopen zoals het gelopen is, en daar zullen we het straks over hebben hoe dat wellicht is gekomen, lijkt de morele kant van de zaak mij veel belangrijker dan de juridische. Uw man heeft, dat hebt u net gezegd, in 1937 is hij Kamerlid geworden, heeft hij de eed van trouw afgelegd op de grondwet. Heeft hij gezworen onze rechten en vrijheden te zullen eerbiedigen en te zullen verdedigen. 3 jaar later ontpopte hij zich als een mijnedige. Nee, dat mag je helemaal niet zo stellen. Dan geloof ik niet dat het juist is. Mijn man was officier van het Nederlandse leger. En als je dus NSB was, dan werd je ook officiersrang afgenomen. Dus mijn man was voorheen, zoals ik al gezegd heb, in de Volkenbond. Hij heeft daar dat helemaal meegemaakt, die situatie in Dolfus van Schoesnik. Hij heeft zich internationaal economisch bekendgemaakt. Ja, maar mevrouw van Tonningen, in 1937 heeft hij de grondwet trouw gezworen. In 1940 en later heeft hij de eed van trouw afgelegd aan Adolf Hitler. Uw man wilde ons land doen opgaan in het Duitse Rijk. Hij propageerde binnen de NSB als eerste het antisemitisme. Hij heeft vrije democratische organisaties om zeep geholpen. Hij heeft, oh ja, ik kan kort zijn, je kunt de eed op de grondwet niet combineren met de eed aan de Führer. In goed Duits heet dat, wie ruimt zich dat samen. Al in augustus 1940 heeft niemand anders dan Mussert de naam van uw man in verband gebracht met landverraad. Vindt u nou dat ik hierop antwoorden moet? Want ik vind dit volkomen onjuist. Ik neem aan dat u jong was toen de oorlog uitbrak. Ik weet heel goed waar ik over en, spreek, mevrouw Van Tonningen. Begrijp ik. Maar het is zo dat mijn man heeft helemaal niet het mening toegedaan dat Nederland ondergeschikt zou zijn geworden aan Duitsland. Het was zeer terecht dat mijn man de laatste Nederlander genoemd. En wel in die vorm. Dat juist, ja, dat boek is in dat boek, de correspondentie van meester M.M. Rost van Tonningen, 1000 bladzijden tot 1942, pleit iedere bladzijde tegen hem in zijn eigen brieven. De vriend van Himmler, die de pleitbezorger was in Nederland voor de Groot-Duitse gedachte. U moet zich voorstellen dat mijn man dus het gezond maken of het blijven van Nederland altijd heeft gepropageerd. Hij wilde Nederland zijn cultuur en zijn behoud laten behouden. Hij is ook degene geweest, hij is ook degene geweest die altijd gezegd heeft tegen Berlijn, luister goed, er zijn mensen die zich ingezet hebben, ook met bloed, ook met inzicht en inzet. En wij zijn niet ondergeschikt, we zijn gelijkberechtigd. En dat is duidelijk gesteld, heeft mijn man een duidelijke stelling opgenomen. En ik denk dat mijn man 7 porties gedaan heeft. Ik wil alleen maar even spreken in bijvoorbeeld het proces in Nuremberg.
waar het daaruit gekomen is dat van 1418 de voedingstoestand toen tot tijd slechter was dan de Tweede Wereldoorlog. Dat is bij Nuremberg uitgekomen. En dat is eigenlijk de gunste van mijn man, die alles had aan die verdeeld om het te kunnen doen wat hij heeft meer kunnen doen. Dan wie ook, heeft Lou de Jong vorige week voor de televisie gezegd, heeft meester Meinhard Marinus Ros van Tonningen bijgedragen tot de financiële plundering van ons land. Nou zou ik helaas moeten zeggen dat Lou de Jong niet de waarheid spreekt. Want ik heb hier enkele brieven meegenomen. Ik was al bang dat ik dat zou krijgen, die vraag. Lou de Jong is bij mij geweest eerst in 1948. Daar hebben we al met hem gesproken op 24 november 1948. Daar hebben we een onderhoud heb ik gehouden met hem. En Lou de Jong heeft mij geschreven op 11 augustus 1966. Vriendelijk dank voor je brief van 1 augustus. Dat ze eigenlijk dingen voorgedaan hebben en verder van kant, et cetera, et cetera, et cetera. Ja, daar komen wij nog over te spreken. En Lou de Jong, die was in Londen. Die was helemaal niet in Nederland. Ik moet u hier toch in de reden vallen, mevrouw Ros van Tonningen. Een historicus schrijft geen geschiedenis alleen op eigen waarneming. Als de heer de Jong in Amsterdam had gezeten, dan had u hem verweten dat hij niet in Londen was geweest, of in Berlijn, of in Washington, of in Moskou, of in Tokio, waar de beslissingen werden genomen. En als de heer de Jong niet in Londen had gezeten, dan zou hij hoogstwaarschijnlijk, net als zijn tweelingbroer, zijn vermoord door het regime dat u en uw man zo trouw hebben gediend en dat u nog altijd blijft verheerlijken. U moet luisteren. Ik heb helemaal niets met de situatie te maken. En ook mijn man niet. Wij hadden een totaal andere functie. Dus u kunt onmogelijk... De functie van uw man, heb u zelf gezegd, voor de VPRO-televisie in 1970 was belangrijker dan die van Mussert. Ja, u kunt mijn man zich niet aan de verantwoordelijkheid onttrekken. Nee, dat wil ik ook helemaal niet. En daarvoor zit ik ook hier bij u. Mijn man was internationaal bekend. En mijn man wilde een groot economisch geheel. Dat was de stelling. Omdat mijn man een bewust econoom is. Ja. Laten we dan gaan spreken over de jodenvervolging. Men kan veel kwaad van u spreken, maar u verschuilt zich op dit punt niet achter onwetendheid. In het Algemeen Dagblad van 1983 zegt u: ik weet precies wat er in Amsterdam met de joden is gebeurd. Het zijn allemaal rotdingen voor hen, maar na de oorlog ook voor ons. Hoe moet ik dat begrijpen? Nou, ik kan zeggen dat ik meen, ook wat je nu ziet, dat al dat wat nu geschiet allemaal heel beroerd is. En wat toen in Amsterdam geschiet, en daar wist je verder helemaal niets vanaf, dat is pas na de oorlog gekomen. En wat bij ons is gebeurd, is ook na de oorlog gekomen. We hebben dus, u kunt niet zeggen dat de ene kant vreselijk geleden heeft, de andere kant helemaal niet. En dan komen we op die bewuste trauma. Natuurlijk, ik heb met iedereen verdriet die trauma's heeft. Maar dacht u dat wij ook geen trauma's hadden? Dacht u dat onze mensen die allemaal daar zitten, de Duitsers die ellendig in Dresden allemaal, die dat allemaal beleefd hebben, dacht u dat ja, maar dat we hebben het nu even over de jodenvervolging. U zegt, ja? U wist het wel of u wist het niet? Nee, de jodenvervolging is dus zo dat dan moet u dat boek lezen van mijn man die nog in gevangenis geschreven heeft. Dat kan ik u nog geven. En dat is zo. Ten eerste hebben wij daar helemaal niets mee te maken. Uw man heeft de jodenhaat gepropageerd als geen ander? Nee, mijn man was helemaal geen jodenhaat. Het was helemaal niet. Integendeel, het was zelfs geprobeerd om van Nieuw-Guinea om daar nog een verzameling te brengen. Het was Guyana, maar goed. Guyana, sorry. Ja, ik heb het hij was dus een zo grote antisemiet dat hij de joden uit Nederland wilde deporteren. Nee. Maar even die onwetendheid, mevrouw. Hebt u nu werkelijk gedacht dat pasgeboren baby's en 100-jarigen en krankzinnigen en zieken, dat die werden opgeroepen voor de arbeidseinsatz, zoals dat heette, voor de tewerkstelling in Duitsland? Sorry, ik vind dit geen vraag aan mij. Ik ben zelf een jonge vrouw geweest. Ik was weduwe op 31 jaar oud. U was de vrouw van de plaatsvervangend leider van de NSB. Ik was plaatsvervangend en wij hebben in wezen niets met de situatie te maken. Mijn man was economisch ingesteld. Mijn man is zelf op een verschrikkelijke wijze afgemaakt. En waarom is hij afgemaakt? Wel daarom, omdat natuurlijk een hele hoop Nederlanders gecollaboreerd hebben met de Duitsers. En dat mag ook niet bekendgemaakt worden. Dacht u dat dat allemaal zo mooi was geweest? Nee, mevrouw. Officieel is vastgesteld dat uw man zelfmoord heeft gepleegd. Dat maar het kan zeer wel zijn dat de behandeling die hem in de gevangenis in Scheveningen aan deel is gevallen tot die zelfmoord heeft geleid. En dat is natuurlijk niet te excuseren. Maar u zou het misschien wel, mevrouw van Tonningen, kunnen begrijpen of verklaren als uw geheugen niet zo selectief was. Als u zich niet alleen het einde van uw man zou herinneren, maar ook het lot van de miljoenen slachtoffers van het regime
dat hij tot het laatste heeft verdedigd. Nog in de zomer van 1944 nam hij dienst bij de Landstorm, het uitschot van de natie. Dat letterlijk tot de dag van de bevrijding in de Betuwe heeft gemoord en gemarteld. Maar dat is bekend genoeg. Ik wil vragen, wat is er met u gebeurd na de oorlog? Hebt u in Nederland gevangen gezeten? Jazeker. Hoe lang? Maar ik moet u zeggen dat ik even op terug ga op wat u daar gezegd heeft. U zegt vermoord en gemarteld en al die toestanden meer. Waarom, dat is mijn reële tegenvraag tegen u, waarom wordt al dit verleden opnieuw opgerateld, opgehaald, terwijl hier onze jeugd ten nele helemaal hier in Nederland staat? Waarom richten we niet allemaal samen op zo'n toekomst en waarom reiken elkaar niet de hand? Dat begrijp ik niet. Ik begrijp niet waarom zo op een ongelofelijke wijze gehetst wordt. Ik doe er zelf helemaal niet aan mee. Ik wens helemaal niet in de publiciteit te zijn. En er wordt hier op alle mogelijke wijze wordt hier gedaan. Ik ben voor de waarheid. Ik ben voor de harmonie. Ik wil graag gezamenlijk zijn. En daarom ben ik ook naar IJsselstein gegaan. En dat is ook weer zoiets. Die foto die gemaakt is van mij op IJsselstein. Mijn eigen broer ligt op IJsselstein. Is mij bekend, daar heb ik ook niet over gesproken. Nee. Maar als u zegt, waarom wordt dit allemaal opgerakeld? Ja. Dan komt dat op uw eigen rekening. Nee. Er is nu pas weer, dat weet u zelf misschien niet, opnieuw een aanklacht tegen u ingediend bij de officier van justitie, bij de rechtbank in Arnhem, op 3 gronden. U bent verantwoordelijk, opnieuw, voor het versturen van een verzendlijst met boeken, waarin het dagboek van Anne Frank een vervalsing wordt genoemd en de moord op 6 miljoen een samenzwering. U hebt opgenomen in uw blad manuscripten van het consortium De Levensbomen, waarvan u voorzitter bent, uitspraken van uw man en kompanen over fascistische en discriminerende uitlatingen over Joden. En u hebt daadwerkelijk verspreid het boek The Great Holocaust Trial, waarin de moord op de 6 miljoen Joden wordt ontkend. De officier van justitie onderzoekt die aanklacht op het ogenblik. Ik hoef u er niet aan te herinneren dat er in een soort gelijke zaak al tegen u een voorwaardelijk vonnis is uitgesproken. Kijk, als een mens, als u, meneer Van Meeker, een boek in uw huis heeft en u wordt verantwoord gezet voor de auteur, dan is het op het ogenblik zover dat wij geen enkel boek in ons huis mogen hebben. Als iedereen verantwoord wordt gemaakt voor dat wat je huis hebt, dan bent u net zo medeschuldig als ik, dan zou ik beschuldigd zijn. Wij zijn geen auteur en we kunnen niet dat allemaal verantwoorden wat een auteur schrijft. En dat is ook heel logisch dat het ook onjuist zou zijn. Even voor wie de processen niet heeft gevolgd, de moord op de Joden, dat staat in de boekjes waarvan uw eigen advocaat voor de rechtbank heeft gezegd, vorige maand toen u daar terecht stond, te vies om met een tang aan te pakken. De moord op de Joden is een verzinsel door de Joden zelf in de wereld gebracht ten einde daar financieel voordeel uit te trekken. En als u zegt, u bent er niet voor verantwoordelijk, als de uitgever van deze boekjes, die Auschwitz Lüge en de Auschwitz Betrug, meneer Christoffersen, die zelf kampwaker is geweest bij Auschwitz, als die in Duitsland voor deze kwalijke uitgave tot gevangenisstraf wordt veroordeeld, dan schrijft u als voorzitter van de Levensboom een brief, ik heb hem hier liggen, waarin u aankondigt het werk van uw vriend en medestrijder te zullen voortzetten, en dan biedt u zelf deze geschriften vanuit Nederland te koop aan. Dan kunt u toch niet zeggen, je mag geen boek in huis hebben? Ja, ik heb dus helemaal niet te koop aangeboden. Het is gewoon dat het nogmaals zo. Het is in uw proces historische vastgesteld, mevrouw. Juist in mijn proces vastgesteld. Vierkantje, mag ik misschien uitpraten? Vierkantje, dat is een professor, dokter Vierkantje, die alleen maar de mogelijkheid nagegaan heeft, die notabene helemaal geen nationaal-socialist was, die alleen maar mogelijkheid. En ik wil me daar absoluut buiten houden, want ik vind, daarvoor zijn die historici en niet wij, maar ik vind wel dat iedereen mag lezen wat ze mogen lezen, wel in het Engels, in het Duits, in het Nederlands, en dat je daar een vrijheid van mag hebben, dat vind ik heel logisch. Zeker, er is vrijheid van meningsuiting in ons land, behoudens ieders verantwoordelijkheid voor de wet. En die vrijheid wordt op als daarmee andere mensen worden beledigd of als aperte leugens worden verkondigd. Maar uw eigen geschrijf, mevrouw van Toningen, dat ligt er ook niet om. Een citaat uit de Bauernschaft van 1981. Nog altijd bewonder ik Adolf Hitler. Ik roep de jeugd op om zich achter zijn ideeën en de mijne te scharen. Andere citaten, mevrouw, uit de Haagse Post van 1967. Mussert was een edele vent. Rauter was een nobele vent met een hart van goud. Himmler heeft helaas niet de tijd gekregen om zijn beleid te verwerkelijken. Nee, inderdaad, dan waren alle Joden uitgemoord. Hitler was een uitermate groot ziener. En nu kom ik op uw pensioen terug. Moet de Nederlandse staat fascistische organisaties zoals de Levensboom en Nederlands Herstel, waarvoor u zich kandidaat hebt gesteld dit jaar voor de gemeenteraad in Rhenen? Sorry, dat is niet waar. Nee? Dat is absoluut niet waar.
kiesraad heeft dit verhinderd. Nee. Ik heb het zelf helemaal niet aangevraagd. Geen sprake van. U was kandidaat gesteld, mag ik het zo zeggen? Nee, buiten mij om. Ik heb nooit ja gezegd. Moet de Nederlandse staat fascistische organisaties betalen door middel van uw pensioen? Meneer Van Merkelen, als er iets op de gediscrimineerd wordt, dan word ik gediscrimineerd. Als ik mezelf zie in de krant, die zwarte spinnen, en weet ik wat van nonsens wat er allemaal over mij geschreven wordt, bent u dan niet met me eens dat dit onjuist is? En ik zeg u nogmaals, ik vind het onjuist dat we allemaal de scheidingsweg gaan betrekken. Waarom om godsnaam niet bij elkaar komen? Waarom niet iets samen opbouwen? Zijn we dan zo beroerd, dan kunnen we elkaar niet vinden in het positieve. Waarom moeten we altijd in het negatieve gaan wat gebeurd is? Dit u zou het aan uw eigen zoons kunnen vragen die zich van u hebben gedistanceerd. Die spreken van uw verwerpelijke denkbeelden. En die zeggen, deze vrouw leeft in het verleden. Zij heeft niets geleerd. Maar over dat verleden, want dat heb ik u net gevraagd. Hoe lang hebt u zelf in de gevangenis gezeten of in kampen gezeten na de oorlog in Nederland? Ik zal u nog een mooi verhaal vertellen. Ik ben uit de kamp gehaald en ik ben gebracht naar het Grote Boer. En ik heb Hollands en Duits geld moeten innaaien onder beleid van de Nederlandse regering. En ik ben daar eerst bij een groot etentje moeten gaan. En ze hebben me uitgenodigd. Maar hoe lang hebt u gezeten, mevrouw? Als we elkaar hebben gewoon een half jaar gezeten. Een half jaar? Anderhalf jaar. Ja, om en bij. Ik ben weggehaald, ik ben vrijgekomen. Ik krijg steeds andere lezingen, mevrouw. Ja, dat u kan best zijn. U hebt jarenlang... Ik wil überhaupt niet meer aan te denken, want ik vind... Vertelt ik ben 72 jaar oud, ja? Meneer Van Meekeren. En ik heb drie verschillende fases in mijn leven meegemaakt. De voortijd, de oorlog en de natijd. En ik denk niet dat u zo ideaal zoveel in mijn leven te hebben gehad. Ik heb voorachtig genoeg neigheid gehad en genoeg moeilijkheden gehad om nu voortdurend al geconfronteerd te worden van deze doen. Ik wens niet in publiciteit. Ik heb het zelf niet omgevraagd. Men brengt mij in deze moeilijke situatie. Het is heel jammer. Mevrouw, u doet zich veel zieliger voor dan u in werkelijkheid bent. U hebt jarenlang, hebt u de publieke opinie, voorgelogen. In 67 vertelt u in de Haagse Post. In Nederland heb ik in haast alle kampen gezeten. Ik heb vrijwel dood in de gevangenis gelegen. Ja, klopt, ze hebben mij allemaal op mijn hoofd gezet. Ze hebben mij urine ingegoten. Allemaal. In 1982 vertelt u in Opstoot de meest verschrikkelijke gruwelen die u in Nederlandse kampen zou hebben meegemaakt. Ja, klopt, precies. Het klopt. In 1984 vertelt u weer in de Haagse Post. Na de oorlog ben ik zonder een veroordeling opgepakt, achter de tralies gestopt en pas in 1949 weer vrijgelaten. Dat waren dus 4 jaar. U spreekt nu van anderhalf jaar. Ja, ik weet ook in niet. Werkelijkheid, mevrouw Horst van Tonningen, hebt u gezeten van juli 1948 tot augustus 1948. Een periode waarin er van wantoestanden in de kampen helemaal geen sprake meer was. U hebt 6 weken gezeten en niet langer. Dan moet ik u totaal tegenspreken. Dan bent u totaal niet op de hoogte. Want als ik dan heb... is uw eigen advocaat niet in de hoogte. Want die heeft in de brief van 29 september 1949... Ja, waarin u uw pensioenaanvragen indient bij de minister van Binnenlandse Zaken... Ja? Heeft de advocaat kennelijk ten einde u als een onschuldig lam voor te stellen... gezegd, mevrouw heeft 4 weken gedetineerd gezeten. Daarna is ze voorwaardelijk van vervolging vrijgesteld. Ja, ik heb toen wel van 2 dingen. 1, of u hebt u zieliger voorgesteld dan u bent, of u hebt u erg onschuldig voorgesteld ten einde uw pensioen te krijgen. 4 weken, nogmaals, anderhalf jaar, ik vind het geen of gesprek. 4 jaar. Wat is de waarheid? Geen gesprek. Ik heb zoveel meegemaakt na 45. Ik heb minder dan u hebt voorgegeven. Volgens uw eigen advocaat, 4 weken hebt u gezeten. 4 à 6 weken. Wat kunt u dat beoordelen? De brief van uw advocaat aan de minister van Binnenlandse Zaken. Goed, dan heb ik toen opnieuw gezeten. Ik kan u een hele verhaal, de weken kan ik vertellen wat ik al meegemaakt heb. Ja, dat schiet wel mee op. Maar ze zijn niet waar. Ach, ze zijn niet waar. Er is nog iets. In de brief van uw advocaat, de brief waarin het pensioen wordt aangevraagd, staat ook dat u geen lid was van de NSB. Ja, dat klopt. Ja. Dat klopt, want dat lidmaatschap hebt u opgezegd omdat de NSB u niet ver genoeg ging. Maar er staat niet in die brief dat u intensief betrokken was bij de jeugdstorm, dat u die wilde winnen voor de Groot-Germaanse beweging, dat u die wilde ombuigen in de richting van de SS. Dat werd verzwegen toen uw pensioen werd aangevraagd, omdat u en uw advocaat wel wisten dat de bijzondere rechtspleging voor kaderfuncties mantelorganisaties van de NSB gelijk stelde met de NSB. Uw pensioenaanvraag was op zijn minst misleidend. Meneer Van Meeken, ik vind duidelijk dat u probeert om alles in het slechte licht te doen. Nee. Dat is absoluut geen waarheid. Als u waarheid wilt gaan, dan kunt u mij thuis bezoeken en dan kunnen we wel een hele week over de hele toestand praten. Wat ik daar allemaal gezegd heb, is correct. Dat mijn man geen zelfmoord heeft, is juist.
dat mijn man vermoord is in de gevangenis is ook juist. Ik kan u een paar verschillende brieven kan ik hier ervan geven. Dat Lou de Jong dat ook toegegeven heeft in 1966. Dat er verschrikkelijke toestanden geweest zijn. Ik wens niemand... Er zijn vreselijke toestanden geweest ten tijde van de detentie van uw man. Niet toen u in de gevangenis hebt gezeten. De 4 of 6 weken. Ach, meneer de Meijker, wat heeft u een idee? Mevrouw van Tonningen, mag ik dit gesprek beëindigen? Mag ik het samenvatten? Ik beperk mij tot Nederland. Ja, ja. Overval op een bezetting van ons grondgebied. Moord op 100.000 Joden. Het omkomen van 6.000 verzetslieden. Deportatie van 275.000 arbeidsslaven. Roof en plundering. Dictatuur van de ergste soort. Daartoe hebben u idealen geleid, maar blijkens uw geschriften, blijkens uw eigen uitlatingen, weigert u daar afstand van te nemen. Misschien zijn uw uitlatingen van vanavond nog belang voor het Kamerdebat van morgen. Ik wil dit gesprek hier beëindigen. Voor de kijkers nog dit. Oorlogsgetroffenen die vanwege emotionele problemen behoefte hebben aan een gesprek, die kunnen tot 00:30 vannacht bellen met de stichting ICODO. Ik wijs erop dat deze mogelijkheid uitdrukkelijk bedoeld is voor oorlogsgetroffenen en niet voor iedereen die op het gesprek met mevrouw Rost van Tonningen wil reageren. Die kijkers die kunnen schrijven via onze rubriek Kijkerspost. Het telefoonnummer van ICODO is 030, dat is Utrecht, 030-730-811. 730-811. Aanstaande zondag zijn er in Spaans Baskenland verkiezingen voor het regionale parlement. De Basken komen regelmatig in het nieuws door de aanslagen die de terreurorganisatie ETA pleegt, meestal op leden van de Guardia Civil. In Baskenland voelt men zich geen Spanjaard en wil men met de regering in Madrid het liefst zo min mogelijk te maken hebben. Maar ondanks het voortduren van de bomaanslagen lijken de Basken wat gematigder te worden, wat minder radicaal. Verslaggever Rolf Pagano reisde naar Spaans Baskeland en peilde er de stemming aan de vooravond van de verkiezingen. Etorengoan Donosti Ratian, beste diska derribat. Esnaola eta urrozola sustraietan. In het noorden van Spanje wonen 2 miljoen Basken. Ze hebben hun eigen taal en eigen cultuur. En dat willen ze graag zo houden. Es desmontar precisamente el Estado democrático, porque en definitiva sus deseos y sus objetivos son el montar un Estado autoritario. Está demostrado por toda la documentación que se ha intervenido a ETA en las etapas, en los últimos años especialmente, y está demostrado por las consignas del terrorismo internacional en general. Rafael Vera, staatssecretaris van Binnenlandse Veiligheid, over de Baskische terreurgroep ETA die voor de onafhankelijkheid vecht. De Basken voelen zich een apart volk, maar volgens de wet zijn ze gewoon Spanjaarden die geregeerd worden door Madrid. In 1979 werd aan het Baskische verlangen naar zelfbestuur enigszins tegemoet gekomen. Toen sloten Madrid en Baskenland een overeenkomst die de geschiedenis in zou gaan als het Statuut van Guernica. In het statuut staat